Jouw poederstaat doorsturen. Kan ik dit kopiëren? Hoi. En Dit is echt. hoi. We zijn begonnen. Maar ik ben filmen. Ja, we zijn nu aan het Ik dacht dat filmen. het een foto Nee, was. dit is de eerste Dit is vlog. de incheckbalie. Incheckbalie. De incheck vlog. Het Oké. gaat niet zo goed. Het gaat niet zo goed. Geef ons een update, want over een paar jaar zouden we het heel vergeten wat hier precies gebeurd is. Emma is door de Amerikaanse overheid uitgepikt. Random checks. Random check, ja. Super seksistisch. En ja, ze moet gecontroleerd worden, dus we moeten morgen bij Bali zijn. We kunnen niet online inchecken van haar. En het is vaak welke koffers we nou wel moeten betalen, welke niet. Ja. Nou. Dus we zijn met KLM met appen. Sowieso over 20 jaar, dit klinkt echt alsof, oh, we gaan met zenden X. Ja. Ja. Was echt? Wat een nerd. Nee, het is 2019. Wat nu hip is Stranger Things Seizoen 3 is uitgekomen. De S10 is de laatste telefoon van Samsung dat is uitgebracht. Trump is nog steeds president. Stranger Things is het eerste dat je opkwam. Zo niet Dat heb ik belangrijk. eergisteren gekeken, dus vandaag. Maar ja, dat was de eerste dat me opkwam. Wat is nog meer de hype van vandaag? De watersnoodramp van 2053 is niet voorgekomen. Nog steeds niet. Nog steeds niet. Oké, maar dat vind ik al wel goed geweest. Dan gaan we nu beginnen. Dan zien we jullie volgende keer op het... jullie. Dan zie ik ons in de auto. Okay, let's go. Ook 10 kilo. 18 kilo, zo. Nou, met vakantie. Ik vond er geen 10 minuten. Oké. Welkom, onze eerste vlog, Zaventem Airport. USA! Yeah! Kijk eens, we hebben meegenomen ons accessoire, Wessel. Ja, het is te vroeg hiervoor. Je ziet lekker enthousiast, Emma. Dit is oprecht gewoon de eerste vlog die we hebben dat we gewoon echt op weg zijn gewoon. Dat is wel Ja. fijn. Dat vind ik een hele fijne. We zijn gewoon eindelijk onderweg. Er is meerdere duizend euro's zijn al uitgegeven. En hebben Vele zo- ekkies. en we hebben zoveel geregeld. Ja, dankjewel. Credits voor credits is nu, hè. En nu is het gewoon hier. Ja, precies, we hebben Emma ook mee, zodat we het hier kunnen delen. Emma is hier voor Ik de ben alleen maar hier kosting. voor de kosten. Emma is hier echt voor de kosting. Nee. En voor dat schattige snoetje. Wat is het? We vliegen nu boven Massachusetts. En als je uit het raam kijkt kun je Plymouth Rock zien. In Massachusetts. And so our heroes arrived in New York City, where they entered the town of China. The big question, however, how was their stay?
Hier. Het is nu... Hoe laat is het hier? Heeft iemand... Het is nu 5 uur. 5 uur. Het is nu 5 uur hier. We zijn... het is in Nederland 11 uur. Ja. En we zijn vanmorgen vertrokken om 4 uur. Dat betekent dat we... Het is in Nederland 12 uur. Het is Nederland 12 uur? 11 uur. 11? Jan heeft Oké. zeker Niet weten overdrijven, dat- Jarren. Dus ik ga de hele vakantie weer doen. Hoeveel uur is dat? Want ik ben heel erg moe, dus ik heb wel moeite met rekenen. Veel te lang, we zijn veel te lang. 19 uur. 12, ja 19 uur We zijn we zijn onderweg geweest. 19 uur onderweg Deze, geweest. Lang. deze taxirit was echt wel iets anders dan wat ik ooit in mijn leven heb gezien. Oh my god, echt over hoeveel dagen? 2 dagen gaan we de auto hier ophalen. En ik heb geen idee hoe de fuck we uit New York gaan komen. Dat is Want echt eng man. Het is Het echt is- eng. het is gewoon eng. Het is gewoon Het is proper of- eng, ja. het is of eng dat je echt gewoon fucking bang bent. Of er gebeurt helemaal niks. Dan sta je gewoon 20 minuten stil, doe je helemaal niks met je leven. Echt. Ja, wat vind jij ervan? Ja, Jan, geef je mening. Vast jij mening? Wij gaan voor de... Detour! Lekker niet over het Ja, we gaan morgen dus even een detour nemen, want we willen niet door Manhattan zelf rijden. Oh, water. Want dat wordt heel druk. Dus. Maar we hebben een hele chille kamer. Jawel, Het ruikt schoon hoe het stond het gebouw. niet zo filmen. Je moet zo filmen in plaats van. Ja. Want alles wat je net zag... film, pak gewoon even de camera en de tas. Yeah, I'm out that Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to De Niro. But I've been hood forever. I'm the new Sinatra, and since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem, all of my Dominicanos right there up on Broadway. Pull me back to that McDonald's, took it to my stash box, 560 State Street. Catch me in the kitchen, look at Simmons with them pastries. Cruising down 8th Street, off-white Lexus, driving so slow, but BK is from Texas. Me, I'm out that Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Ty-Ty, still sipping my ties, sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. Jigga, I be spiked out, I could trip a referee. Tell by my attitude that I'm most definite. Dus, lekker aan het eten? Yes. Ja, dan ben je smash burgers. Smash! Oh, Dat is een goede burger joint. yummy, yummy. Het zit er Alleen één nadeel, niet Cijfertjes? al het eten komt tegelijk. Ik kreeg veel later eten en dat was wel zeer spijtig. 2 hele seconden heeft hij moeten wachten en hij is cranky as Kijk hier. een super frietje. Oh, hij stelt niet. Maar, Oh, there we go. als we even consensus over de tafel kunnen creëren, de friet. Hij is zout, hij is krokant. Ziet er mooi uit. Ziet er mooi uit, ziet er een mooie kleur. Hij is, Ja, er zit een beetje schil op. er is geen buik. Als je dat kan zien, er is geen buik. Gewoon strak. Friet? 7 uit 10. Ja. Agreed? Ik denk van een 8 uur. Je hebt een 8 gegeven? Ja. Ik geef meer ruimte voor verbetering, maar ik kan me ook om een Maar het is de 7,5. eerste avond en ik heb er echt tegen 7,5 zei ik dan. 7,5 en dat is de final smash score. Wat denk jij, Emma? 7,5 en ik kan. Ja. Bij eerste 7,5. Ik denk dat ik het ga eten en dit ga proberen. De burgers. Goed. Grounded meat. Het smash. Je ziet dat het burger gewoon echt smashed is. Ja. Ik heb geen hand genomen. Little did these kids know. They were about to be swindled. Four kids from the Netherlands are enjoying their time in New York City. They saw a local blues festival and decided to take a peep.
Desiring some refreshments, Jan and Wessel were sent to the nearest bar. The bartender saw the naive kids entering his bar and saw an opportunity to swindle. Nadat onze eerste dag in New York erop zat, wilden we even naar het zuidelijkste puntje van Manhattan lopen. Met het idee in ons achterhoofd, daar is een stadspark, dan weten we waar we morgen op de boot op kunnen stappen. En de zonsondergang komt eraan, dus misschien kunnen we even genieten van de mooie zonsondergang over de haven. En toen we eenmaal in Battery Park aankwamen, bleek daar dus een bluesfestival gaande te zijn met een gratis entree. Nou, helemaal top, hoe top we het hebben. Dus we hadden het mooiste uitzicht en met gewoon echt topmuziek op de achtergrond. Maar ja, wat mist er dan? Wat hadden we de hele dag nog niet gehad? Een lekker pilsje. Laat het nou Amerika zijn. Je hebt geen lekkere stand waar je gewoon een pilsje kunt pakken. Nee. In Amerika bracht iedereen blijkbaar zijn eigen drank mee. Of had gewoon geen drank. Je zat er in het park, een soort chic restaurantje. Waar mensen buiten dineren waren, een beetje te genieten van de sfeer en van de muziek. Dus ik ging met Wessel naar binnen, kwamen bij een bar aan. Er stonden een paar mensen achter de bar te werken. En wij dus uitleggen dat we daar een pilsje willen hebben. Prima, oké. Welke biertjes willen we hebben? We hebben 3 soorten biertjes. We hebben Heineken, we hebben een biertje wat ik op dit moment vergeten ben. En we hebben Brooklyn Lager. Dus wij dachten van, we zijn hier in Amerika, we zijn hier in New York, we gaan lekker local Brooklyn Lager it is. Alright, 4 Brooklyn Lagers coming up. En de bartender zegt op een hele leuke manier, that will be $14 please. Dus ik verstond hem niet zo heel goed. Dus ik dacht, hij zei $14. Dus ik zei, $14, that's nice. No sir, $44. En toen dacht ik, en ik denk Wessel ook, wauw, dit gaat een hele dure vakantie worden. Gelukkig is het minder uitgevallen uiteindelijk. Maar die eerste avond was een hele mooie avond, maar godverdomme, wat waren die klote biertjes duur. Wachten zijn, kunnen we net zo goed gewoon even zeggen wat we aan het doen zijn. We zijn aan het wachten. Ja, we zijn aan het wachten. Op dit moment no single line. Dus we moeten. Zeg maar niet één Dus lijn. het is geen één lijn blijkbaar. Anyway, verder. We gaan naar Statue of Liberty, toch? Ja, zoiets. Zoiets. En of andere chick met een lantaarn. Heel raar. Wie heeft dat toen weer geschonken, Emma? We hebben jou dit gisteren geleerd. Wie hebben. Waar komt Statue of Liberty? Fransen. En waarom? Voor peace en zo. Naar de Korea-oorlog. Nee. Peace and love. Wel toch? Hebben ze toch geholpen met, dat zei jij? Korea-oorlog 100 jaar later geweest. A few minutes later. Liberty. Freedom. Yeah. Ja, freedom. Freedom. Yo, waar zijn we? Statue of Liberty! Statue of Liberty, omhoog lopen. We hebben een keuze gemaakt, de lift passeren en meer dan 200 brandweerders te bestijgen. Lekker gezond doen. Ja, dat staat erop.
Met je boy Jano. Yo. Deze man. Hè. Oh mijn god. En Emma. Is een beetje dood of niet? Ja, maar moe man. Jano heeft even een dippie. Wij eigenlijk allemaal. Gaan ons niet tegenhouden. Wij gaan vanavond gaan we alsnog. Ik heb vandaag nog nooit iemand horen klagen over dat het te koud was. Jawel, Emma. Mij. Oké, Emma klaagt non-stop. Anyway, we hebben vandaag, zoals je waarschijnlijk hiervoor hebt gezien, de Freedom, hoe heet het nou? Statue of Liberty. Statue of Liberty. Net helemaal weer doodgegooid. Kapot ook. Nummer 2. Want de andere was kapot. Eerste test. Oeh. Net zoals bij een geweer, hè? Ja, gewoon eerst op een kind schieten en dan echt. 1 uit 10? Dat is echt vies slow aan. 1 uit 10? De andere was echt beter. Dat Oké. was echt wel een 7. Dus deze niet meer? Nee, deze staat op de kaart voor als niet goed. Mooi. Dit is nummer 3, hè? Ja. Oké. Tuurlijk, inderdaad, lauw eruit. Ja. Dat is professional aan het werk. Kijken, hij doet het goed. En he goes in for the kill. Deze was lekker. Central Park fonteintje, hoeveel? Uit 10? Ja, deze was wel het beste die ik had. Kijk, de eerste heb ik een 7 gegeven, dus moet ik deze hoger geven. Deze denk ik een 8 man. Een 8 waterkraantjes uit 10. Ja, dat is mijn final answer. Mooi. Oh my god. Ik ging weer op mijn gezicht. Wachten voor fietsers. Dat is wel echt een gewicht nooit. Midden in New York. Mogen we? Nee, maar de politie is erachter. Ja. Oh. Kon jij ook zijn, Emma? Dit kon jij zijn. We zijn nog steeds in Central Park, we zijn nu bij nummer 4. We gaan testen of deze beter is. Het minpunt bij de vorige was dat het straatje van minder goede kwaliteit was. Ik heb wachten ernaast gestaan, maar dat maakt me niks uit. Wat is ook een beetje shitty gezien? Deze was goed, even een 8. 8? Een 8? I was lying on the grass of Sunday morning of last week, indulging in my self-defeat. My mind was thugged, all laced and bugged, all twisted, wrong beat. Uncomfortable, 3 feet deep.
streets. Incredibly heat. Now the funny glare of pale me tearing, staring under heat. Involved in unusual feet. And I'm not only among, but I invite who I wanna come. So I missed a million miles of fun. I know it's up for me if you steal my sunshine. Making sure I'm not in too deep. If you steal my sunshine. Keep me bursting on my feet. If you steal my sunshine. I know it's done for me if you steal my sunshine. Not some and hard to see. If you steal my sunshine. Keep it dumb and built to beat. If you steal my sunshine. My sunshine. If you steal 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 my Als je die oppakt, kun je zo, zeg maar, zo kaatsen over het water. Ja, doe dat. Spugen? Doe eens lachen. Ja. Doe die. Ja, doe die. Nee, komt best mee. Denk je er eens uit, hè? Dit is echt een festival voor kas. Echt een festival voor kas. Is er al iets? Nog steeds niet, hè? Ja, het gaat echt heel kut worden. Nee, kom nu met de Statue of Liberty en de skyline op de achtergrond. Stille Willen. Studio Massa, plunder in je kassa. Kom maar op met die bas, maat. Ik ben Willem de Zwijger, dat is weliswaar een geuzennaam. Fokje met mijn volk, breek ik binnen door je keukenraam. En neuk ik je moeder, snuifpoeder, neem haar op vakantie. Katholiek of protestant, ze buigen voor mijn tolerantie. Het is gewoon prachtig. Het is gewoon fucking...